Nou, we staan al voor de deur van mijn atelier. En dit wordt het eerste filmpje van een reeks van 9. Waarin ik het een en ander vertellen zal over het wel en wee in het atelier. Dus ik vertel wat over de verf die ik gebruik, de kwasten, hoe ik een schilderij opzet, enzovoort enzovoort. En ik wou vandaag beginnen met gewoon even zien te laten hoe mijn atelier eruit ziet. Wat er zoal loopt en hoe de dingen daar zo terechtkomen binnen. En dus de komende 9 weken dan doe ik een klein berichtje vanuit mijn atelier. En hopen dat je hem het leuk vindt en dat je hem er wat van opsteken. Nou, hier is dan. Ik ga gewoon eerst maar even met de camera in de ronde om 80 graden. Dat je me een beetje een kleine indruk hebt. En ik zou zeggen, let vooral op een rotzooi. Ik zou het eerst nog oprijden, maar nou ja, had ik ook niet zin in. Dus, dan weet je hem dat. Deed hij die deur weer. Nou, hier baby. Nou ja, ik ben hier ongeveer 9 jaar geleden. Oh, ik ga even zitten. Ik ga even zitten op het plakwerk. Elk offen begin. En dat is in de stoel. Ik heb een krantje erbij. Bakje koffie. En dan kijk ik in een regel even van wat er op een ezel staat. Dat is nou dat dut. Nou, een schilderijtje van ergens achter de dik bij het wat. En dan kijk ik even van hoe het ervoor staat en wat ik denk daarvoor en dat het nou wat is. Want meestal dan schilder je wat en dan ben je in een zeer euforische stemming in de regel van goh, wat mooi. En dan komt hij de andere dagen weer. En dan, dan is het vaak helemaal niks. Heel apart. Dus dan moest het weer overnight beginnen of de dingen eraf veranderen. Best van denkt van nou ja, op deze manier kijk ik hem nog een beetje redden. Oh, daar is hij weer. Ja. Nou, je ziet wel en ik loop er even heen. Dit is een aardige, mooie troep. Maar je ziet wel wat tubusverf, peuken. Ik rook wel een sigatie. Niet stiekem hoor. Maar zo nou en dan heerlijk. En de verf. Nou ja, je ziet wel, dit is, ik zit hier nog ongeveer een jaar of 11 in dit atelier. En dat is eigenlijk een soort jasje om je heen groeit. Het is eigenlijk, ik rijd het wel eens op, maar ja, het is eigenlijk wat zo ontstaan. En ik ben niet zo'n opruimer en ik weet eigenlijk alles hier wel feilloos te vinden. En maar dit zweertje, dat bevalt me ook wel wat. Ik hou niet zo van netjes en... Maar dit is voor mij, ja moet ik het zeggen, best wel netjes. Ik kan alles weer vinden, dus ik doe maar legaat erom. Nou, palet, ja nou dat zie je hem wel, maar daar komen we later nog wel eens een op waarom. Op mijn andere aflevering. Je ziet wat kwasten, dat doen we ook een andere keer. Nou ja, dit was krijg het schilderij, waar ik bedankt aan ben. Nou, daar hebben we het een andere keer ook wel eens even over. Het staat op een beetje een zelfbouwde ezel, zoals je hem ziet. En vond ik wel praktisch. Je ziet ook een proot. Oh ja, hier, een dode bloem. Ik weet niet, die heeft ooit wel eens in bloei staan. Ja, dit is wat void. Nou ja, dat hier doet, dat weet ik ook niet. Ik denk dat het is om wat eten voor de muzies. Want ik heb hier ook wel muzies. En wel meer dan één. En ik vind daar eigenlijk ik vind dat wel mooi beestjes. Hoe ze ook niet beslist te vangen. Maar het aardige is wat er dan wel eens gebeurt, of wel eens, dat zou ik lezen. Er is een gat in mijn tube verf vreten. Nou, hoe is het mogelijk niet? En ze hebben hem ook leeg vreten. En nou ja, ze mij bijna het overleefd heeft, want dit is ook chockvol vergif. Maar ik vond ook, ergens gele keuteltjes. Nou weet ik niet meer precies waar dat was, maar die moet er ergens liggen. Dus
prachtige gele keuteltjes. Even kijken, wat is er nog meer voor nieuwsgierigheid? Nou, hier hangen wat foto's. Willie Nelson, groot liefhebber van. Nou, dat ben ik. Der. Ja, dat is 5, maar dat is mij met mijn zusje op de kermis. Puurtje olieballen in de hand. Mijn zus ook. Weet je wat hierin zit? Andere boodschappen denk ik. Maar dat bij me hield me altijd vast, maar ik nooit uit. Dit is wel een mooie foto nog. Nou, trouwfoto. Wat is mem en hooit. Nou, hier zit ik dus. Stoeltje. Bureautje. Nou, daar wil ik heel enkel wel eens aan zitten. Niet vaak, want het punt is. Dat zie je nou weer niet. Maar. Oh ja, nou. Nee, niet. Hij is te leeg, dus ik stoor altijd mijn knieën in de teugen aan. Dus dat is niet zo noffelijk om daar te zitten. Dus ik zit er ook niet om die reden. Nou ja. Auto, wat is mem? Oude radio nog. Wat is hooit. Oh hier, dit moet ik even zien. Schilderijen van mijn zoontje. Prachtig hè. Dat vind ik zo mooi jong. Daar kijk ik nog een prot van leren. Want hij zit hier wel eens te schilderen. Of dat deed hij vroeger. En dan was hij na 4 minuten klaar. En dan zei ik van nou moest er nog niet wat dat doen. En dit, dan een kleurtje erbij. En hij had het heel resoluut van nee, het is goed zo. Klaar. Oh. Geen enkele twijfel. Dat prachtig vind ik dat. Dat verlies je een beetje. En dan had ik dat maar. Landschappen met een regenboog. Bootje. Prachtig. Nou, nog meer. Hier staan wat schilderijen. Schoit, boerderij. Aanrechtje. Nou ja, kun je eens even wat de hand wassen. En nou, hierachter staat nog wat troep. Achter het gordijn. Het lijkt heel geheimzinnig, maar dat valt best met. Wat troep, wat dozen. Met andere woorden, nou, hier ben ik, hier ben ik elke dag en nou hebben we een beetje een indruk. Tot zover het eerste filmpje. Aankomende week dan wil ik wat meer vertellen over de kwasten en verf, palet. En nou, misschien zie je hem dan weer. Een goede week. Hoi.